Ben ik zomaar figurant in het lofspul van Dronriep Band op loop. Welkom bij de eerste Summer in Friesland live. Wij beginnen op reis door de provincie, onderwijs naar culturele haardstad 2018. En wij doen een verslag van alles wat hier gebeurt en hier dus het lofspul. Nou, Dronriep is een keertsdorp. Ik ben heel benieuwd wat mijn maat Douwe Heringa zit. En Douwe, wat doe je eigenlijk? Ja, ze keer in Dronriep net al in een heel goed feest vieren. Maar ik heel goed... Keertse. En daar weten we straks alles van. Nou, ik ben benieuwd hoe sportief Douwe is, maar dat zullen we aasten wel. We zijn dus in Dronriep en Dronriep, dat zucht er sa uit. Hey, waar komt er om fietsen? Het is uw jonge talent, Sigrid Grouwstra. Hoi, hoe is het met jou? Ja, prima. Daar ben je, want er was graag mooi aan de Paralympics van 2016. Waarom? Waarom? Nou, ik hou heel erg van fietsen en heb ook letterlijk graag mee met wan. Dus... Want wat is die handicap? Ik zus er niks eigenlijk. Ik heb een rugzijdige spastische verlamming. Het zit voornamelijk erg in mijn erem. In mijn rug voel ik, maar dat is minder erg. En hoe moeilijk is het om dan te fietsen? Nou ja, voor mij is het heel gewoon, want ik weet verder net beter. Dus ik, Hij is wel een speciale fiets natuurlijk. Ja, hij is een beetje onpast. Ik heb hier op mijn onderrugkant zit een klem erbovenop. Die mijn pols inhoudt, zodat er net van het stuur af ligt. Dus nu kan ik beter fietsen en hoef ik net op mijn hand te passen. Oké, want het was fruity draw. Ja, klopt. Ik is door de kap. Ja, dan heb ik geen controle hoor. Dus nu zit er vastklemd en dan weet je dat er geen kant uit kan. Dus dan bloot er zitten. Waarom was je zo graag goed wijzen in het fietsen? Nou, ik ben heel erg pesten voor mijn handicap. En sport is vooral mijn uitlaatklep binnen. En omdat ik elke dag op de fiets naar school ga. Hoe ben je pesten? Van een famke maar een raar handje en dan juist je net en wat doos je hier en zo. Zulke dingen zo. En dat joeg jij op een gegeven moment te drive om? Nou, om verder te gaan sporten. En nu heb ik zoiets van, dit wil, hier wil ik verder mooi. En dan wil ik ze zien letten wat ik eruit heb kan. Ondanks een handicap was het allemaal bereikkist. Want hoe slim wie het vandaag dat ze die pesten? Koest er net bomen stingen in van pff. Nee, het wie de hele klasse wat je mij op een PNO. En dan, nou ja, haast elke dag. Dus dan opleid ik eens leuk om wat ze zeggen. Nou ja, op een gegeven moment is er een omslagpunt, West. Wat wie dat omslagpunt? Nou, ik zit nu 2 jaar op een Friese poort. En sinds toen is het pesten gestopt. En sindsdien heb ik mijn zelfvertrouwen weer omkrijgen. En de trofie zei het alleen maar goed wat ik doe. En hij zit er alle respect voor. Want toen eerst ook altijd op de fiets een squal, hè? Ja, uiteraard. En de kranten, alles. Ja, en Moaas betiet eerst nog op de fiets naar het zwembad? Ja, uiteraard. Nou, ik het even zo. En de beste ambassadeur van de Johan Cruijff Foundation. Waarom? Waarom? Bij Lindenstein, een beetje zwaag, in een brief kreeg van het NOC-NSF. Daar zochten ze sporters van Moaas naar Korea. En toen gingen ze mijn naam met Trojoen.
En zij is mij selecteerd van Korea. En bij Korea is ze mijn naam Trojan bij de Cruyff Foundation. En vanuit daar is ze mij eruit pikt. Wist nou Sjantje, wij zijn onderwijs naar 2018. Wat was toen wijs in 2018, Sigrid? Nou ja, een bekend iemand, denk ik. Oh, hoop ik. Want de beste sporter van de wereld. Nou ja, misschien. Misschien, ze is nog heel beschieden. Bedankt Sigrid en een heel soort sterkte. We hebben die top 3 op de radio al jaren in Noorderwien. Wij gaan nu ook naar muziek, want we hebben een oproep die in waar maakt het u naar je simmerhit. Nou, er kwamen wel 100 reacties op. We hebben een selectie maatje matten. Sois binnen nog oor. Je hebt een familie, ik jaren in Noorderwien en ze spelen nou een minuut. Het is de band Wille uit Leeuwarden en zij spelen Simmerfeel. Dat meisje op het strand, ze lizen Simmerfeel. Een volle vreemdstuin, een baak op een struin, ze hadden Simmerfeel. Het kwik dat biedt omheen, een kachel in omleen. Een meid die het is ze best, dan ben ik op mijn best. Hé, hey, kom eruit bij mij, de winter is voorbij. Hé, hey, stap met dat gefiel, maar pak die Simmerfeel. De sneeuwrijden waar er visa hut, op reden school ik meer beginnen. De winter af doet mij toch echt kinder. Zet mij maar lekker in de zinnen. Hey, hey, kom eruit bij mij. De winter is voorbij. Hey, stop met dat gefiel, maar pak die simmerfiel. Nou, klinkt in elk geval lekker simmers. En Jerin Droriep is wel fan van dit noemer. En Jerin Droriep is ik onder gong mijn nieuwe vlagen. Dus op de e-vergadering van Dwarsbelang zei Adrie de Lauw, nou, dit is hem. Een vlagen mooi, 2 oxen erop. Waarom 2 oxen? Nou, die jaren bij Droriep. Ze staan in de Bregenborden, een beeld van 2 oxen. Ze staan vroeger in het wapen, ze staan nu in het dwarpswapen. En die heeft een heel aardig oud verhaal bij. Dat Jerry aansnijden dat verhaal, want doe je hem kleer bij maar die presentaties die je Wopke van der Wal op en die zei nee, daar moet de Riepster Tour op komen vanzelfs. Waarom? Nou, de Riepster Tour, dat is voor de Riepsters het beken met de Riepsters toch wel het meeste mag hebben. En als je bijvoorbeeld op vakantie was en je komt weer rond met de Grote Diek, dan zie je in die vierde die Riepster Tour en dan weet je dat je weer thuis bent. Het is het gevoel. Het gevoel, ja. En niet alleen het gevoel, want er is nog meer reden waarom de Riepster Tour er eigenlijk ik op moet. Ja, maar dan wil ik eerst nog even het verhaal van die 2 oxen witten. Ja, toen ze hier in de 12e eeuw zoenen ze hier een tjerke bouwen. En toen wisten ze het plak net. Waar bouw je nou een tjerke? En toen had ze 2 oxen het veld instuurd en werd die lezergongen, daar had ze de tjerke gebouwd. Op het plak werd nou nog de orde witte stit. Oh, daar zit toch wel weer een hele mooie reden voor die 2 oxen. Dat is het natuurlijk ook een heel mooi verhaal. Maar die oxen, dat is net alleen nog taskreun on Droriep. Er zijn volle meer plakken, zoals Nijland in Friesland. En er zijn meer plakken die dat hebben. En daar komt bij dat in het jaar 1100 de tjerke al sticht is. En die oxen, die staan op het hengelboord van de oude dwarpsherbergen in het jaar 1690. Dus jouw verhaal is ouder? Maar krijg hoe je dat opvatten. Maar dat is wel 600 jaar later gebeurd, dat hengelboord. Het verschil is dan duidelijk, het verschil van mening, maar hoe maakt het nou verder? Nou, we zullen eerst, want het is net alleen nog een kwestie van gevoel, dat is heel wichtig vanzelfs. Maar als je vlagen maatje, dat maakt ook om bepaalde regels maakt dat voldwaan. Dus we zullen oer Wopkes in uitstel en oer Rus uitstel zullen we advies vregen van de Rivar Heraldiek, want die gitter oer. Die had er verstaan van. Die had er verstaan van. En als beide kennen, nou ja, dan moet u beide een kar maken worden. Of misschien kunnen ze nog combineren, ik weet het net. Combineren, is dat een optie? Nou, je kunt een wapen wel combineren. Een wapen, daar kan wel meerdere dingen op. Maar een vlagen maakt eigenlijk één ding op. Nou, het laatste woord is dan de rier van de heraldiek. Hier, en we maat ik je spul hè natuurlijk. En hoe spul sprutsen, dan kom je weer op het keertsen. En dan kom je weer bij Douwe. En Douwe, ben je dan wel eens op de Riepster Merkenwest? Waar ik west ben? Op de Riepster Merken. Ja, voor zelfs ben ik daar west. En wel heel skoft lien. En ik weet altijd wel, als ik er kom,
als ik bij waar kom, ja, dat weet ik dus net. Maar dat is net zo erg belangrijk. Ik steer op het Keertsveld en ik heb hier een partij mooie André Tolsma. André, goeie. Ja, goeiedag. VVV Cirque de Wal. Ja, dat is een hele mooie keertsvereniging en een vereniging voor volksvermaken die ik de merken exporteert in de Roriep. Ja. Het is een hele oude keertsclub al, hè? Ja, we bestaan 118 hier douwen en dat is natuurlijk een historische vereniging, kon je zeggen. Ja. En de op Ienoi grootste vereniging, want Wommels is de grootste. Ja, dat is helemaal correct. Maar in de Roriep krijgt in Wommels heel veel keertst, maar heel veel leden, een soort donateurs. En het hele dorp is behef van de keertspad. Hoe kan dat dan zijn dat het hier zo populair is? Ja, nou, dat is al 118 jaar zo. En in de Roriep is bekend om het keertsen, om de merken. En dat gaat van generatie op generatie. Dus dat bloot er ook in. En het aantal leden bloot ik heel stabiel. Dus fantastisch mooi. Meneer Huim, de laatste kening leveren? Voor per PC hebben we die een jontje 90 of 91 leveren. We Koos Veldman. Maar we hebben Jutta daar nog hele goed soort riepsten die heel actief binnen. En de conveyors binnenkwad weer na je kening van de Dronriep. Ja, want wij zullen hier achter die op het keertsveld een lange jongen. Ja. Wiert Baarda. Klopt, helemaal. Wiert is Nederlands kampioen kwaljongens vorig geweest. Zit dit hier voor het eerst in de jongens. En maakt zich bij Bjerry de ontwikkeling tot een topkeertser. Ja, dat ziet er goed uit. Ja, het ziet er echt goed uit. Naast Wiert hebben we gelukkig nog een aantal woorden, maar Wiert is absoluut een van die skanjes binnen de vereniging. Ja. Het is net alleen maar keertsen, hè? Want je kan ik goed feestvieren. Want die VVV Cirque de Wal, die doet ik de merken. Ja, wij exporteer ik de merken. En de riepste merk is de grootste dwarfskermis van het noorden. En daar ben je heel trots op. Hè? Je komt een ontzettend soort meisken. Hoe kom je dan? Ik denk dat er in zijn weekend ongeveer 6000 meisken naar de riep komen. Dus dat jouw belonen hoeveel meisken echt bij hebben binnen, maar die prachtige feestieren. En komen die 6000 dan ik al je op een matinee? Nou, die komen in ieder geval in de feesttenten en op een merk. En dat is natuurlijk, en uiteindelijk zitten meesten ik lekker het matinee vieren. En dan doen we in de tenten en in de kroegen. En dat ziet er heel goed uit. Hoe volle dagen? We hebben dit hier hebben we 4 echt merkendagen. Ja. En daarvoor hebben we nog 3 dagen dat we volleyballen en keertsen. Dus we hebben een weekenlang feest. Oké. Okay. Wij zullen Wiert er even bij, Helly. Die lekker ontkeertsen is. Ja. Wiert, het eerste wat mij opvalt bij die is de best een grote keertser. Klopt, ja. Ja. Klopt. Zit het wat in de familie? Of, Ja, eigenlijk wel. Waar tot het BM? Mijn man, denk ik. Ja? Ja. En in hart? Ik bedoel, hoe lang is? Ja, nee, het keert dus. Ah, mijn beide zussen en mijn hart het keert. Oké. Okay. En wat kunnen we vandaag verwacht zien? Ja, de PC winnen. Koning natuurlijk. Wanneer? Zo is hier. We horen die eraan, hè? Ja, we horen die eraan. Nou, sla er nog even niet in op, vrouwens. Zullen we even, ja? Ik weet helemaal net precies hoe dat werkt, dat keert. Maar hij won natuurlijk. Oh, hij is nou derde. Maar dat maakt ik eens uit. Nou ja, oké. Okay. Cirque de Wal en Wiert Baarda. Onthoud die naam, want dat wordt vers een hele grote keertser. En zat ik al saai. Ze kennen je dus een soort in de Dronriep, hè? Net alleen heel goed keertser, maar ik heel goed feestvieren, Miranda. Ja, feestvieren is natuurlijk ook heel belangrijk. Volgens mij bestelde ik heel goed in Douwe. Misschien wel beter als in het keertsen. Maar goed, dat is een persoonlijke mening. Wij staan hier nou bij de grootste familie van Dronriep. Want we hebben natuurlijk een heel soort Nijsoer krimp. En wij willen eigenlijk de oorkant uit. Want daar ben ik een heel soort families. En die willen we graag blouwen in Dronriep. Dit is de familie Jarretsma. Goeiedag. Ja. Maar hoe vond ben je? Ja, is dat van de Jarretsma. Hoe oud ben je ook, vreeg je mij? Zo is het 90. Zo is het 90? Haast 92. En ben jij verantwoordelijk voor al dit spul? Ja, in oktober dan ben ik 92. Ik ben altijd op Riep binnen. Wat is er zo mooi om het wijnen op Dron Riep? Oh, dat, ik heb hier altijd thuisveld. En we hebben altijd vroeger voor Manderij gewoon. En ik ben hier in een nacht op Riep. Ben je net waar te slaan? Nee. Ja. Nou, en notaris Smit, ik weet niet, Inski Otter, die wie daar op kantoor bij notaris Smit, dat wie is overburen. En die famkes, ja. Nel en Ineke, die wien altijd buis. Ja. Want wij in Veen op. Ja. Dat die wien al dagen buis. En nou, dat wordt een beetje bekende namen in Ineke. En die en nou bij de thuiszorg, dat die verzwaardigt mij nou wel. Ja, zo ben je er dan weer. Wat voor familie is de familie Jarretsma? Het vreeg mooi, waar ben je ook? Ik ben de dochter van de oudste man van de Riep.
En er staan hier een heleboel neven en nichten van mij. Ziet er prachtig uit, hè? Lang net alles, uiteraard. Ik een hele hoop ontrouwd en de band. Hoe groot is je familie dan? Uzheid komt uit een nest van 11 ben. En 2 dochters en 9 jongens. En die hebben al hier een heleboel ben kregen. Vandaar. En wanneer ze alle jaar nog in Dronriep? Nee, net alle jaar. Nee, nee, dat net. Nee. Maar de meerderheid wel? Ja, en een heleboel die komen, nadat ze een poosje vertrokken binnen uit Dronriep, komen ze toch weer om. Want wat is nou het mooie van Dronriep? Herinner eens terug in en de just het, hoe mooi Dronriep is. Het ziet er prachtig uit. Daarom. En het viel ik goed hier. En leuk om te wennen? Ja, heel erg leuk om te wennen. Ja. Vreeg ik even om de jongere generatie, want waar ben je? Ik ben Margriet Jaritsma. En hoe oud ben je, Margriet? Ik ben 16 hier. En zei je van, ik wil aast een zin dat je bij komt of ik blow je wennen? Nee, ik blow je denk wel wennen. Waarom? Ja, een heel fijn gevoel en leuke riefste merk altijd. Het is altijd gezellig. Iedereen zat ik ooit zien. Het is een fijn gevoel hier. Het is veilig? Ja. Het is veilig en gezellig, vooral ik op die riepste merken. Nou ja, dat leu ik graag. Weet ik nog wel van vroeger trouwens. We ben je trouwens vanwege dat Iep Loftspul bent op lopen. Dat gaat over Helter Skelter. Zij doggen dat gigantisch goed. Zij breken eigenlijk ik terug. Nou, dan weet je het wel heen. Dan komt het gesodemieter drugs en zo. Zie je even zien? Niet doen. Kom op, dat is nog het jongen. En morgen met de hele dag spelen en die show en die interviews. Jo op, was hak in het vol. Is het een feestje voor treien? Wij kennen er een patet van, maatje. Je ouder is mij te meer. Juste weet zien een verveling. In die bus. Doe het eerst nog peppen vanmorgen. Ik verveel me nou echt heel wat leven. Morgen in Grenzen en Simone er weer. Daarom, dat verveel ik me zeker. Kom. Flesje, dan piltje, een bloe. Abe, hoor die contracten? Geen probleem. Zit eens eruit, duidelijk. Nou, dames, dit ben ik. Kamer 104. Is niet altijd de mond. Ja, stil me voort, want ik heb geen zin in haar wie. Ja, maar ze zegt dat ze familie van je is. Nakken! Ik heb het oosten ervan! Ho! Ja, dit is hartstikke goed, ja. Maar voordat je met hele stuk verder repeteren, wil ik graag nog even met die praten aan de haatrolspieler Jonger Abe. Het bijzondere van dit stuk is dat er eerst zacht is naar muzikanten, terug Janneke Bergsma en haar man Pieter Jan Smit. En dat die dan ik nog spielie matten. Maar wat bist nou, muzikant of spieler? Muzikant. En is het dan moeilijk om te acteren? Of dat is gewoon niet zelf? Ik ben gewoon mezelf. Ja, dit is die levensambitie. Nou, het zou wel mooi zijn. Ja, absoluut. Maar heb je acteerlessen gehad? Of ken Janneke gewoon heel goed onwijzings, Jan? Ja, van Janneke inderdaad. That's it. Die zei het was dwarmast. Ja. En dan doorstoot het. En dan doe ik het. Bye.
Ja, zeker, want dit is die collega, Do, bist de drummer, hè? Klopt, ja. Ja, ik ben Jouke, ik ben de drummer. Wat is die rol in het stik, in de band? Wat voor bandlid bist u? Nou, ik ben drummer. En nou ja, te Germ A willen wij ook graag dat de boel ik serieus bloot. Serieuze muziek en net de volle gauwhoer. Het gaat om de muziek en de rest is net belangrijk. Maar naarmate het stik vordert, ja, verorie wij ik. Oh god, en dan weet ik wel waar dan het gauwhoer veroorzaakt. Jan Siebren, dat bist u. Nee, dat valt best wel ta. Nee, nou, het was zo van, ik ben wel een beetje degene die van het hele succes geniet. En alles lekker hoe zich in laat komen. En ja, inderdaad, ja. Dan, je zeg, dat je krijgt al vrij in je mooie groepie. Ja, ik kom wie krijgt kleur, wie krijgt op de eerste. Dat zijn de moeilijkste scènes, denk ik. Ja, hij is zo dreigend, dat waren echt. Nou, ja. Maar hoe gaat dat? Dat lijkt mij toch best wel wat spannend. Ja, dat is heel spannend. Zullen we kippen bij oh jee, ja, wat was Pierre? Nou. Nou. Ik zei al, ik heb toch een beetje een rol in dit stuk. Oorweek in de première, hè? 15 juni. Yes, we gaan ervoor. Ja, en waarom zo'n meisje nou per vast komen, Matten? Er zit super. Een scène in en dan steven we met z'n in een boxershotje voor op het podium. Ik denk, dat een hele grote reden is. Nou ja, het publiek vindt dat al fantastisch. 15 juni de première. Hoe vaak oefen je hem nog? Drie keer. En wat doe je hem altijd ruim? Zou ze nou een beetje? Gewoon trog in. Ja, kan schelen. Is het nou vooral een stuk voor jongeren of omdat er een heel soort muziek in zit en je bent ik muzikanten? Nee, het is eigenlijk wel voor iedereen, voor elke leeftijd wat. Ja, ja leuk jongetje voort, maar ja, leuke muziek, lekker genieten en misschien ontsnappen aan de werkelijkheid. Ja, te gek stik. Komen allemaal. Nou, dat is heel duidelijk. Je mag nog maar een noemer spelen. Welk noemer doe je hem nog? I'm a Believer van de Monkees. I'm a Believer, lekker rock and roll en. Ik kom nog nou aan, dus maak je maar kleer. Ik moet even wat uitlezen. Thuis om je man, denk ik. Dat doe ik dadelijk, zeg ik wel. Dit weer de eerste Summer in Friesland live. Ik ben benieuwd hoe dat orenwieken in Jestrum gaat, want daar is het dwarpsfeest. En dat betekent ik een heel soort muziek en stwolle doens. Maar daar is ik weer een onderdeel van die culturele reis. En ben wij ook op ziek naar de gruste familie. Familie@omroepfriesland.nl. En dat begint dan orenwiek om 1 uur in Noorderwien. Maar ik zou nou zeggen, orenwieken de première en ze spelen nou nog 1 keer bij u. Helter Skelter, vanuit Roriep. Hoi! I saw her face. Now I'm a believer. Not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. I thought love was more or less a given thing. The more I gave, the less I got. I saw her face.